kerstmis zijn we begonnen. Ja, zeker weten. En zoals je achter ons kunt zien, het is gewoon weer geweldig. We zitten met meer dan 130 inschrijvingen voor de kinderoptocht hier op Steen. Dat is gewoon een van de mooiste en de grootste kinderoptochten van de basisschool die er is in Vlaanderen zijn. En daar kunnen wij alleen maar hartstikke trots op zijn. In mijn noodpakket, ik was een beetje klaar met mijn buurman zijn trompet. 17 flesjes in mijn noodpakket. Hey buurman, kom eens! Ja, Ingeloze Ben en carnaval. Ik denk de vrijdag, het begin van carnaval. De kinderen hebben er heel veel zin in. En hoe is het zo groot geworden? Ik denk het is zo gegroeid. Ze zijn klein begonnen met een paar waardjes, een paar kindjes die meededen. En elk jaar zijn de kinderen zien dat. En het jaar daarna wilden er meer meedoen. En zo verder en verder. En kijk wat er nog gekomen is. Het is ongelooflijk. Politie aan de deur, ik had per ongeluk zijn pet. Nog 16 flesjes in mijn noodpakket. Ik kwam thuis van de kroeg, maar ik wilde niet naar bed. Nog 10 flesjes in mijn noodpakket. De bel voor de collecte, heeft u iets voor het gebed? Nee. Nog steeds 10 flesjes in mijn noodpakket. Mijn buurmeisje van 6, die had een 7 voor ballet. 9 flesjes in mijn noodpakket. Oh, nou hoor, daar een beetje door. En 24 delig noodpakket. Ik heb hem vanmorgen al koud gezet. Bel maar bij me aan als je wat nodig hebt. Uit een 24 delig noodpakket. Ja, la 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 la, ja. Ja, wij zijn natuurlijk aan het kijken wie is de mooiste, wie zijn het leukste. Een lastig klusje, want verschillende leeftijden, allemaal verschillende dingen, verschillende ideetjes. Maar we kijken wie er gaat winnen vandaag. Hè. Carnaval is het samenhorigheid, samen zijn. Het maakt niet uit wie je bent, hoe je bent, wat je doet. Je kunt je eigen zijn. Even een moment van ontspannen. Gewoon gezellig met elkaar. Jong, oud, maakt allemaal niet uit. Gewoon gezellig. Met bier of whisky blij. Zo staan er elke week wel 20 lege kratten. Maar op het nul daar zit er nooit een flesje bij. Voor ons geen tonic, maar een barbier. Gooi ze hier eens vol. Voor ons geen tonic, maar wel een barbier. Ik heb zo'n zin in alcohol. Ik wil geen tonic, maar een barbier. Doe mij 6 pilsjes in een tray. Voor ons geen tonic, maar wel een barbier. En mevrouw 1 chardonnay. Morgen zitten we natuurlijk met de grote optocht. En aansluitend doen we natuurlijk prijsuitreikingen. Er zijn gewoon geweldige evenementen. Tot de maandagavond hebben we gewoon elk uur van de dag bekend een evenement. Dus wij staan er helemaal klaar voor. Oké, blik op de leiding, daar gaan we! Oh, als blikken konden doden, was ik er niet meer geweest. Mee een sixpack door het leven, vier ik alle dagen pist. Oh, als blikken konden doden, wierp ik uit de hemel een blik naar beneden. En krijg jij die blik in uw ogen, nou dan drinken we voortaan met 2. Goed zo! Een blik zijn meer dan 1000 woorden. Misschien heb ik daarom dus geen vrouw. Toch heb ik een grote liefde. Het is er een van Schultenbrouw. Samen brengen wij de nacht door. En onze dorst is nooit gelest. We drinken al die blikken. Het liefst een 2 of 6. Stel dan de mensen nog twijfelen om naar carnaval te gaan. Kun je ze over de streep trekken? Nou ja, ik zou glad niet twijfelen. Ik zou gewoon een keer het avontuur en het meemaken. En dan ben je altijd onder de gezelligheid. Veel plezier. Dankjewel. Dagen pist. Oh, als blikken konden doden, wierp ik uit de hemel een blik naar beneden. En krijg jij die blik in uw ogen, nou dan drinken we voortaan met 2. Goed zo!
kost niet weinig. Bekend gooi ik op de fles. Maar ik heb mijn blik op de toekomst gericht. Voortaan heb ik veel succes. Ik heb een nieuwe carrière. Financieel gaat het voor de wind. Want ik leef nu van het statiegeld. Je wilt niet weten hoeveel blikken ik vind. Zelf ook nog carnavallen? Ja, zeker weten. We gaan helemaal los dit weekend. We gaan ervoor. Als ik er niet meer gewist. Mee een sixpack door het leven. Vier ik alle dagen gepist. Oh, als blikken konden doden. Wiep ik uit de hemel een blik naar beneden. En krijg jij die blik in uw ogen. Nou dan drinken we voortaan met twee. Goed zo! Helemaal mooi.